verhezen naar de muziekkorps van Schilderij Sint-Andreas Melis, verzend voor deelname aan de Mars- en muziekwedstrijden in de 3e divisie, sectie B. We zullen 2 nummers tegen horen brengen. Het eerste nummer is de Flippermars. Het tweede nummer de Flintstone Mars. Ja, fijn. Leuk dat je er zit. Doe ook rustig aan, zet ook alles rustig neer. Zeker. Ik wens u veel succes met die optreden. Dankjewel. En de instructeur hebben we nog gevraagd om door te geven dat voor gezien het beperkt aantal pelargoenen spelen die de eerste partij. En de baspartij is onder de instructeur gespeeld werden. Ja, Iets meer variatie. Ja, zeker. Dankjewel voor de mededeling. Goed zo. Concertformatie. Remswijers, Sint-Petersvogel, Melderby Schietboom 9, Remswijers, Sint-Petersvogel, Melderby Schietboom 9.
Meer marsformatie. Optreden van Chatrice en Andreas Meerwijk. Nou, ik ga even op de man waarderen. Dat is gewoon even delen. Je zit ook gedaan. We hebben 2 weken met opvattingen. Helemaal stimulerend. Dus ik hoop dat je met kinderen op de instructeur gaan. Via ook namens mijn collega waarderen optreden. En ik hoop dat de toekomst dat we zo vaak zien. Succes verder. Hoofd, daar kolonne links.